Als je nou een huis verkopen wil in Friesland, dan kun je zeggen, ben je haar spekkeper. Een huis, als dit in Burgum, dat wordt al redelijk gauw verkocht. De prijzen die gaan ik omheeg. Natuurlijk is er in Nederland op dit moment volle vraag naar keepwoningen en in Friesland ook. Alleen het is hier nog steeds een gezonde merk, vinden wij. Wat is gezond? Dat mensen nog steeds woningen kunnen kopen die betaalbaar binnen. Nou, momenteel zien we dat we verhoudingsgewijs weinig aanbod hebben. Als vergelijk je met een aantal jaren erin, dan zitten we ongeveer op een tredjepad van een normale lopende voorraad. Ik pak alleen nog even Drachten, dan zitten we normaal weer op 250, 350 wenningen. Een lopende voorraad wat er te koop stond. Momenteel is het rond de 100 wenningen en dan ga ik Nijbo nog niet eens meerekenen. Dus er zit weinig te koop en ja, dat is een protocolspliek, pro animo. Het aantal huizen dat zo'n 2018 in Friesland verkocht wordt, is die jaren daarna aardig zakken. Dat heeft zelfs te krijgen maar de crisis. Zo'n 2013 zie je dat het stadig gewoon weer wat omheen gaat. En er wordt weer verkocht. Alleen nog bloot die verkoop in een jaar waarin de prijzen omheen gaan, in 2018 bot achter. En dat is ook heel wat, met name hier in Burgum en omkreten, dat het heel wat stagneert. Er is weinig nijbouw en daardoor ik volle minder troststroom en dan stagneert het. En dan is er eigenlijk gewoon te weinig aanbod. En dan zie je dat die prijzen toch flink omheen rennen. En dat is wel zorgelijk, want het is natuurlijk lucht die het betalen wordt nog op dit moment. Maar die lucht had wel waarde, want als je het net door de oor betaalt het. In Friesland is op dit site een groot verlet aan nijbouwwenten. In alle grotere plakken is een heel soort vraag. Het probleem is alleen nog, er wordt nog net genoeg gebouwd.